Twee automobilisten kwamen woensdag keihard met elkaar in botsing bij Valburg op de kruising Tielsestraat-De Hogebrugstraat. De bestuurder van de Mercedes had de Mini over het hoofd gezien. De bestuurster van die Mini kon niet meer uitwijken. Beide auto's zijn totaal los. De bestuurders zijn nagekeken door ambulancemedewerkers, maar hoefden niet naar het ziekenhuis. De kruising lag bezaaid met auto-onderdelen en er lekte veel benzine en olie uit de auto's. De brandweer en Rijkswaterstaat gebruikten absorptiekorrels om die vloeistof op te nemen. Het duurde enkele uren voordat de kruising weer vrij was. Buslijn 35 reed tijdelijk via een andere route.